Hallo, lieve vrienden. Vandaag wil ik een klein beetje vertellen dat we hebben vrijheid in Jezus. Wanneer we Jezus aangenomen hebben en wirklich und am geloven, dan hebben we vrijheid in Jezus. We hebben mehrmals vielleicht gehört, dat in de Bibel steht geschreven, dat we zullen immer da so worden als Jesus wir. Und wenn wir in Johannes Kapitel 14, Vers 12 lesen, du sagst dort, Jesus steht selbst, ich sei die Wahrheit. Wer om mij gelooft, wordt ook dat doen, wat ik doe, en wordt ook nog grater doen. So, wanneer du in Jezus gelooft is, dan kannst du ook dat doen, wat Jezus doet. Er worden mensen opkomen, die worden die willen die vrijheid wegnemen. Er komen mensen op die zeggen vielleicht, weet je wat, dat zijn prijs in je arbeid, oder dat zijn diakons in je arbeid, oder dat zijn ouders in je arbeid. Jezus zegt over, wer om mij gelooft, die wordt ook dat doen, wat ik doe. Laat die nicht die Freiheit wegnehmen von Menschen. Die Herr Jesus mehr als Menschen und leben in die Freiheit, wie Jesus uns berufen hat. Ich wünsche Gottes Segen, bis zum nächsten Mal.